welkom terug bij Omroep Zeeland. Tijd voor het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Dat uiteraard voor een belangrijk deel in het teken stond van corona. Zeeland gaat de week in met gesloten cafés en restaurants en gesloten scholen. Als maatregel tegen het coronavirus. Scholen en ouders moeten zich opeens gaan richten op thuisonderwijs. Het is een vreemde situatie wat er nu om ons heen gebeurt. Voor de kinderen is het ook bijzonder natuurlijk, want ze zitten thuis. En voor de leerkrachten ook, want het zijn in één keer lege klassen. Wat komt u nou doen? Ik kom mijn zoontje hier toch naar school brengen. Waarom? Ja, want ik werk in de vitale sector, in de energie werk ik. Dus ik moet... En uw zoontje mag dan gewoon op school zijn? Ja, dan hebben ze hier een programma bedacht, denk ik, en dan gaat hij toch naar school toe. We gaan als team we nu kijken van hoe we het thuisonderwijs gaan invullen. En wij zullen daar waarschijnlijk woensdagavond met ouders over communiceren. Maar waar ze thuisonderwijs wel al hebben opgestart is op de Prinses Irene School in Goes. Nu ga ik zorgen dat ik dit weg ga vegen. Dan ga ik 5 tot en met 8 opschrijven. Ik zie dat Julia nog even iets aan het typen is. En meester, komt er nog wat? We hebben vrijdag eigenlijk gelijk alles geregeld. En van groep 7 en 8 hebben de kinderen werk meegekregen. Want we hadden verwacht dat de scholen zouden gaan sluiten deze week. Dus we hebben eigenlijk de kinderen al uitgelegd hoe het werkte. Hoe je in Google Hangouts samen tot een videogesprek kan komen. Nou, het was op het begin even wennen. Maar ja, dat is alles wat nieuw is. En het is natuurlijk een gekke situatie. Maar tot nu toe gaat het heel goed. De kinderen nemen de online lessen serieus en zijn blij met deze oplossing. Want anders moet je het in een paar weken ook weer die lessen volgen van die 3 weken. En dan is het ook niet meer fijn in de klas, omdat je dan zoveel moet gaan doen in die paar weken dan nog voor de meivakantie. Voor nu krijgen alleen de leerlingen van de bovenbouw van de Prinses Irene School les op deze manier. De leerkrachten van de andere groepen zijn aan het kijken of ze dit ook in de onderbouw kunnen toepassen. Het is toch anders schrijven dan altijd op het digibord. De horeca vreest enorme klappen door de opgelegde sluitingen. Zeeland kent relatief veel horeca en daar komt de klap hard aan. Zoals bij deze ondernemer in Goes. Op mooie dagen zit zijn restaurant met indoor speeltuin flink gevuld. Maar nu wordt er vooral schoongemaakt. Het is wel heel lastig allemaal om alles georganiseerd te krijgen. Want je zit natuurlijk ook met je vaste lasten die doorgaan en met personeelskosten die ook door blijven lopen. En ja, je hebt ook nog een voorraad waar je ook niet te veel aan weg wil gooien. De marges in de horeca zijn klein en veel ondernemers hebben niet veel vet op de botten. En daarom kan deze sluiting voor veel ondernemers grote problemen opleveren. Ik denk dat we heel erg voorzichtig moeten zijn met het noemen van bedragen. Maar als je kijkt naar de bedrijven op het strand, zoals we hier nu staan vanmiddag, dan gaat het om duizenden euro's die je per dag mist. Ook bij de Vier Linden in Goes kosten de perikelen rondom corona veel geld. Afgelopen donderdag maakte de overheid natuurlijk bekend dat de capaciteit tot 100 werd beperkt. Dus dat moeten ze ook opvolgen. Maar dat had wel tot gevolg dat binnen 24 uur na bekendmaking er al bijna voor €33.000 was geannuleerd in 24 uur. Dus dat was heel erg schokkend eigenlijk. En dan tel je eigenlijk nog de losse gasten die zo binnenkomen lopen en de speeltuinbezoekers nog niet eens mee. De Zeeuwse afdeling van de Koninklijke Horeca Nederland vreest ervoor dat de sluiting over 3 weken verlengd wordt. Ik hoop van niet. En dat hopen mijn ondernemers ook niet. En ik weet zeker dat heel Nederland dat niet hoopt. Maar we moeten reëel zijn. En het zou mij niet verbazen dat we het straks over de Pasen heen gaan tillen. En dan is het leed echt niet overzien. Want dan missen we een belangrijke vakantieperiode voor België en Duitsland. De huidige sluiting duurt sowieso tot en met 6 april. Commissaris van de Koning Polman steekt de Zeeuw in een boodschap een hart onder de riem. We bevinden ons allemaal in een zeer bijzondere situatie. Dit hebben we eigenlijk nog nooit meegemaakt. Ik constateer dat in Zeeland de veiligheidsregio, de gezamenlijke burgemeesters ontzettend goed werk doen. Stemmen goed met elkaar af, overleggen, nemen verantwoordelijkheid. Maar de komende tijd is het ook belangrijk dat wij onderling, individueel en samen onze verantwoordelijkheid nemen. Dat geldt voor ons allemaal. En ik zie dat de belangrijkste processen in Zeeland ook gewoon doorlopen. Belangrijk, al die mensen die zich in de zorg inzetten. De formele lijnen in de zorg, maar ook iedereen die elkaar helpt en thuis naar elkaar omziet.
Dat is wezenlijk. Maar ook het voedsel, de logistiek, een aantal belangrijke processen in onze provincie, die gaan natuurlijk gewoon door. En het allerbelangrijkste daarin is misschien wel dat wij laten zien waar wij Zeeuwen sterk in zijn. En dat is omzien naar elkaar. Dat wens ik u toe. Supermarkten nemen nieuwe maatregelen om het coronavirus in te dammen. Spullen als winkelwagentjes werden al vaker schoongemaakt, maar bij één supermarkt gaan ze nog een stapje verder en hebben ze creatieve voorzorgsmaatregelen getroffen. Pinautomaten en winkelwagentjes werden al intensiever schoongemaakt, maar dat is nog niet genoeg, zegt deze supermarkteigenaar in Vrouwenpolder. Nou, we gaan zorgen dat mensen 1,5 meter afstand van elkaar houden. En we gaan ook kuchschotjes bij de kassa's hangen, zodat de cashiers ook beter beschermd worden. Het zogenoemde kuchschotje is een plastic zeil wat tussen de cashier en de klant hangt. Een maatregel waarvan Paul Corbijn verwacht dat die vaker zal worden toegepast de komende dagen. Klanten passen zich hier in Vrouwenpolder vooralsnog goed aan de nieuwe maatregelen. Mensen weten ook wel dat het noodzaak ervan is en het gaat allemaal gemoedelijk. Dus ik zeg, we hebben hier echt geen rare toestanden van jongens. Nee, het werkt gewoon fantastisch. De komende dagen wordt gekeken of er nog meer maatregelen nodig zijn in supermarkten. Het andere nieuws dinsdag in de provincie. 4 verdachten in de zaak van overval op muziekfestival Grieps stonden samen voor de rechter. Het ging om een proforma, dus een voorbereidende zitting. Het was voor het eerst dat de 4 verdachten samen in de rechtszaal stonden. Bij de overval is ongeveer €500.000 buitgemaakt. Bijna alle rechtszaken zijn in verband met corona uitgesteld, maar deze ging door omdat er beslist moest worden over de verlenging van voorarresten. De verdachten mogen naar huis omdat de datum van hun rechtszaak vanwege de corona nu onbekend is geworden. Wie met de auto naar Gent wil, hoeft zich niet meer te laten registreren. Gent sloot haar centrum begin dit jaar af voor vervuilende en oude auto's om de luchtkwaliteit te verbeteren. Als buitenlander moest je daarom je auto laten registreren. Ook al had je een superschone nieuwe auto. Anders riskeerde je een stevige boete. Dat registreren hoeft nu niet meer omdat camera's in Gent nu rechtstreeks verbonden zijn met de Nederlandse Rijksdienst voor het Wegverkeer. En de nummerplaten zo kunnen worden gescand. Maar pas op, auto's die te oud of vervuilend zijn, die krijgen nog steeds een boete. Op de website van de stad staat welke auto's toch nog in het centrum mogen. Ondanks de coronacrisis zullen eindexamens in principe gewoon doorgaan. Maar daarmee is de onzekerheid voor scholieren nog niet weg. Dit is Laura Dekker uit Koudekerke. Ze is 17 jaar en hard aan het leren om haar studie aan het gymnasium af te ronden. Met een yogabal als stoel om haar rug tijdens de vele studieuren te ontlasten. Voor Laura was het al een stressvol jaar, maar door de onzekerheid rond het coronavirus is dat versterkt. Naast de normale examenstress die je natuurlijk wel ervaart, geeft dit wel extra stress. Je hoort het ene verhaal, het andere verhaal. Wat moet je geloven, wat gaat er gebeuren? Ja. Gisteren werd bekend dat de schoolexamens en aansluitend de eindexamens gewoon doorgaan. En dus is Laura aan het blokken voor haar toetsen van volgende week. Haar school, Nehalenia in Middelburg, zegt dat alles op de geplande data zal doorgaan. Maar Laura is daar nog niet zeker van. Ja, er wordt gezegd dat alles in principe goed gaat verlopen, dat we er klaar voor zijn. Ja, in hoeverre dit natuurlijk waar is en in hoeverre het een steuntje in je rug is, dat is maar even afwachten. Half mei staat haar laatste examen gepland en voor Laura is het extra belangrijk dat haar studiejaar er dan ook echt op zit. 18 mei zou mijn laatste examen zijn en 21 mei hoop ik in het vliegtuig te zitten naar Kenia om op vakantie te gaan en mijn eindexamenreis te vieren. Ja, en ben je bang dat dat niet door kan gaan nu? Het is afwachten. Ja. Zo, ik ben er klaar voor en nu nog hopen dat ze doorgaan. Minister Slop heeft besloten dat de eindtoetsen in de groep 8 worden geschrapt. Het is anders te druk voor onderwijzers nu ze thuisonderwijs moeten organiseren en moeten geven. Maar als het goed is hebben groep 8 leerlingen de afgelopen weken allemaal al wel hun schooladvies gekregen. Boven de Westerschelde gaan de huisartsen opschalen. Er komen 3 plaatsen waar patiënten met ernstige longklachten naartoe moeten. Overdag gaan huisartsen patiënten met ernstige luchtwegklachten zien in de huisartsenpost in Vlissingen, in Goes en in Scharendijken. In de avonden, nachten en weekenden moeten patiënten met ernstige luchtwegklachten naar Goes komen. Andere spoedgevallen kunnen dan terecht in de huisartsenposten in Vlissingen en Zierikzee.
Als je een afspraak hebt gekregen, krijg je natuurlijk een tijd. Dan ga je naar die plaats toe en daar blijf je in je auto zitten of hoe je gekomen bent. Je blijft buiten staan, wachten totdat je een bericht krijgt dat je naar binnen mag. Zo proberen we de patiënten te scheiden en dat ze niet elkaar kunnen besmetten eventueel. Hoe bezorgd bent u? Nou, eigenlijk zijn we met z'n allen wel heel erg bezorgd. We weten gewoon niet goed wat we kunnen verwachten en wat er op ons afkomt. We zien natuurlijk wel alle berichten uit Spanje en Italië en dat is precies wat we hier eigenlijk willen voorkomen. Zeeuwen zijn niet meer welkom in Knokke-Heist, althans dat zegt de burgemeester van Knokke, Leopold Lippens. Hij vindt de Nederlandse aanpak van de coronacrisis te slap en noemt die zelfs ronduit belachelijk. Hij wil ook Nederlanders weren uit het ziekenhuis AZ Zeno, maar de directie van het ziekenhuis die spreekt dat uitdrukkelijk tegen. Het is onaanvaardbaar wat de Nederlanders doen, dat de regering in uw land onbekwaam is en belachelijk is en een bende onnozelaars zijn. Laat ons realistisch zijn. Als ze niet beseffen dat de coronavirus een virus is die een wereldvirus is, dan zijn ze, zoals in Engeland, absurd. De burgemeester van Knokke, de 78-jarige graaf Leopold Lippens, ging in het ochtendprogramma Zeeland wordt wakker tekeer over de Nederlandse aanpak van het coronavirus. Ongepast, vindt de voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland, Jan Lonink. Ja, ik was er verbijsterd door, omdat wij een goed contact hebben met alle andere burgemeesters in de grensstreek. Samen de schouders onder de crisis die de hele wereld treft. Maar ik vond het eigenlijk ongepast en ook onverantwoordelijk. Lippens wil Nederlanders weren uit het ziekenhuis AZ Zeno in Knokke. Dat ziekenhuis ging 2 jaar geleden open en is zeker voor inwoners uit Sluis erg dichtbij. Ik ga alleszins zorgen dat indien er mensen komen over de grens om zich te doen verzorgen bij ons in de kliniek, dat ze maar naar andere ziekenhuizen gaan. Ze moeten niet bij ons komen. Waarom? Mevrouw Vermu, de burgemeester van Sluis, heeft onmiddellijk contact gezocht met het ziekenhuis van Knokke. En de directeur daarvan zegt, we hebben een goede relatie met Nederlandse patiënten en die zijn voor ons welkom. Op Walchelse stranden wordt hard gewerkt om de schade te herstellen die de stormen van de afgelopen maanden hebben aangericht. Hele stukken strand zijn weggeslagen. Er worden nu zandplateaus aangelegd, zodat volgende maand toch alle strandhuisjes kunnen worden opgebouwd. Wat we hier doen is niet extra zand op het strand creëren, maar wij halen het zand weg tussen het middenstrand en de eplijn. En wij duwen dat middels de bulldozer tot halverwege, waarna een shovel dat eigenlijk verder naar de duinrand brengt om daar een strandplateau te creëren waarop de slaaphuisjes kunnen staan in dit geval. De zandverplaatsing is een noodoplossing. Er is nog steeds een zandsuppletie nodig, ophoging van het strand. Omdat de doorgangen voor voertuigen en dus ook voor hulpdiensten nog steeds niet toegankelijk zijn. Een verzoek voor zandsuppletie ligt nog steeds in Den Haag. Brand in een vrachtwagen donderdagmorgen vroeg op de N59 bij Bruinisse. De chauffeur wist op tijd uit zijn wagen te komen. Hij heeft wel wat rook ingeademd. De vrachtwagen was niet meer te redden en brandde helemaal uit. Vrijdag blijkt dat de eerste Zeeuwse patiënt met corona is overleden. Een oudere inwoner van Tolen die al kampte met een slechte gezondheid. En verpleeghuizen zijn op slot gegaan. Mensen mogen hun oudere familie in verpleeghuizen niet meer bezoeken. Is moeilijk. Ja. Soms is het moeilijk voor ons tweeën of voor iedereen een beetje meer allemaal. Voor iedereen is het moeilijk en ik denk dat het ook nog wel langer gaat duren dan tot 6 april. Verzorgingstehuis De Wieken in Zierikzee. Hier kom je als bezoeker na vandaag echt niet meer in. En dat geldt voor alle verzorgingstehuizen in Zeeland. Sinds gisteren zitten die allemaal op slot. Om verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan onder de meest kwetsbare groep, de ouderen. Alleen in zeer bijzondere situaties is er een uitzondering mogelijk. Waar u dan aan kunt denken is bijvoorbeeld op het moment dat een van onze cliënten stervende is. Dat natuurlijk een situatie is waarin het wel belangrijk is dat de familie nog contact kan hebben met de naasten en dat er afscheid genomen kan worden. Nederlanders die de Belgische grens oversteken om daar te tanken riskeren een boete van €4.000. In België geldt een zogenoemde lockdown, wat betekent dat er geen mensen meer van buiten België in mogen. De Zeeuwen die gewend zijn om over de grens te gaan tanken, omdat dat vele euro's scheelt, mogen dat dus nu niet meer. De politie houdt streng toezicht en waarschuwt dat mensen die toch in België proberen te tanken, dus een enorme boete van €4.000 kunnen krijgen. Je mag trouwens überhaupt als Nederlander België niet meer inrijden. De politie controleert op Nederlandse nummerborden. Je mag alleen België in als je een verklaring op zak hebt van je werkgever dat je echt in België moet zijn vanwege het werk.
De 3 wethouders van de nieuwe coalitie in Veere zijn donderdagavond toch geïnstalleerd. Omdat er geen publiek en pers bij mocht zijn, was dat alleen te zien via een live-uitzending op de website. Andere partijen in de gemeenteraad hadden geprobeerd de installatie te voorkomen, omdat door de coronacrisis niet veel mensen bij de installatie en de discussie over de bestuurswisseling konden zijn. Maar omdat onzeker is wanneer die gelegenheid er dan wel komt, ging de installatie toch door. Het rommelt in de Veerse politiek. Lokale partij DTV zei een paar weken geleden het vertrouwen op in coalitiepartners SGP, ChristenUnie en VVD. En gaat nu verder met CDA en Partij van de Arbeid GroenLinks. De politie heeft een verdachte opgepakt voor een ravage in de Middelburgse kerk de Morgenster, waar vandalen voor vele duizenden euro's aan schade hebben aangericht. Ze zijn in de kerk tekeer gegaan met verf en biljartballen. En daarbij raakte ook een uniek orgel beschadigd. Het kerkgebouw wordt al enige tijd niet meer als kerk gebruikt en dient voornamelijk als opslag voor de kledingbank. De politie zegt meerdere verdachten op het spoor te zijn en roept hen op om zich vrijwillig te melden. En het zal je maar gebeuren. Maandenlang ben je bezig met de voorbereiding van je grote dag. Maar dan gooit corona roet in het eten en wordt die grote dag klein. Het overkwam Annerie de Putter en Peter Viret uit Hoek. Hartelijk welkom, ouders, familie, vrienden in een zeer afgeslankte vorm. Annerie en Peter hadden zich hun bruiloft iets anders voorgesteld. Want naast trouwen voor de wet stonden ook een huwelijksinzegening in de kerk en een feest op de planning voor vandaag. Maar door de coronacrisis bleef slechts een sobere huwelijksvoltrekking in het gemeentehuis van Terneuzen over. Toch straalde het paar van oor tot oor. Wat is daarop, Annerie, jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand der gemeente Terneuzen dat het huwelijk tussen Annerie en Peter hiermede is voltrokken. Wel eerst 95 dag vastnijdt, maar het aantal is behoorlijk afgeslinkt. Ja, dus ja, het is ben je een klein aantal nog. Ja. Dus. En ga je dit nog een keertje inhalen? Ja, zeker. Ja. Nog een keer het volledige plaatje nog een keer overnieuw doen met de voltallige groep. Klopt, ja. De trouwambtenaar wou ook nog eens opnieuw komen. Dus. Ja, dat is superleuk. En dat gebeurde er allemaal in Zeeland de afgelopen week. Kijk op onze app en onze site voor het meest actuele nieuws van dit moment. Nog een fijne zaterdagavond.